De uitbreiding van begraafplak Lindenhof in Dokkum is uiteenzet. Met de kar voor een lietschalig uitbreidingsplan komen er 210 extra graafplakken bij. Daarmee kan het begraafplak de komende 15 jaar vooruit. In eerste instantie waren de kosten wel groter omdat we een grotere uitbreiding nodig hadden. Door verschillende omstandigheden bleek dat net zo te wezen. Toen hebben we schakelen te zijn van goh, die hele grote uitbreiding die hoeft net. Dus we doen een minder grote uitbreiding en dan binnen de kosten ook minder hebben. Dus dat is qua kosten is dat ook een bewuste keus daarin geweest. De uitbreiding biedt meer als alleen nog extra ruimte. Later dit jaar staat ook de onlis van een tinkenbosk. Der nijbesteenden op een persoonlijke wijze betinken kunnen. Daarnaast komt er een monument voor stilberne baan. We maken eerst de opheging en dan maken we het terrein klaar voor het bos. En eind het jaar dan is een mooie periode om te plantsen. Dan dob je hem het goed. En dan planten we de eerste boom. En staat de wethouder onjoeg, maken we daar dan ook een momentje van. Voor initiatiefnemer Mark Blom geeft mij het Tinkbosk een langkoestere wens in vervulling. Dat is nog voor jou een heel jaar. En dat vind ik heel lang. Voor het gevoel wat wij ervoor hebben, dat wordt het lang. Want ik ben 81, dus dan op een gegeven moment denk ik, ja, hel ik het nog wel. Dat wil eigenlijk een beetje de achterliggende opzet om een beetje vaart achter te krijgen. En mijn vrouw die wil graag een leven terug in een boom. Want ze zei dat leeft terug. Dat groeit. Het is voor de vogeltjes, het is voor de natuur, het jouw schaduw enzovoort. En het is verbinding, dat je meestal in het gedenkbos komen. En, nou ja, dan krijg je sowieso een gesprekje.